We zijn eigenlijk heel blij dat we Aruba kunnen ondersteunen. Het is een initiatief van minister Wever om Nederlandse ondernemers en investeerders te interesseren in de mogelijkheden op Aruba. En daar ondersteunen we heel graag bij. We kennen Nederland natuurlijk goed vanuit VNO en hebben meegedacht over interessante sprekers, interessante gasten en daar hebben we bij ondersteund. En ik ben heel blij met het resultaat. Natuurlijk is diversificatie van de economie binnen het Koninkrijk, maar speciaal in Aruba, erg belangrijk. En Nederland stelt dit zeer op prijs. Absoluut. Er is nu een bepaalde dominantie van toerisme natuurlijk op Aruba. En het is belangrijk om ook geld te verdienen met andere sectoren. En er zijn Nederlandse ondernemers hier vandaag aanwezig geweest op het gebied van landbouw, energie, afvalverwerking. Die kunnen helpen aan die diversificatie van de economie. En die hebben vandaag de hele middag gehoord over de mogelijkheden op het eiland. Ze zijn geïnspireerd, hebben hun vragen kunnen stellen. Dus dat is eigenlijk het beoogde resultaat van wat deze conferentie tot stand wilde brengen. En daar ben ik heel blij om, ja, absoluut. En wat zou een Nederlander nog aantrekken om te investeren op de eiland, vooral Aruba? Er zijn veel mogelijkheden, dus de kansen liggen op straat, om het maar zo te zeggen. Dat hebben we vandaag ook gehoord van de minister, van andere ondernemers die succes hebben gehad. Europese Nederlanders die al op Aruba actief zijn. En je kunt denken aan het rechtssysteem. Dat is voor Nederlandse ondernemers natuurlijk heel aantrekkelijk dat de Hoge Raad de hoogste instantie is. Dus dat er een heel betrouwbaar rechtssysteem bestaat op Aruba. De nabijheid bij Latijns- en Midden-Amerika. Of Latijns- en Zuid-Amerika moet ik zeggen. Dus de Colombiaanse markt, de Panamese markt kun je aan denken. De veiligheid van Aruba. Dus dat je daar veilig kunt wonen, veilig je kinderen naar school kunt laten gaan. Dat zijn heel belangrijke zaken. En natuurlijk niet alleen de interne markt van 120.000 mensen, 120.000 inwoners, maar ook de 2 miljoen bezoekers per jaar. De stay-over-toeristen, de cruise-toeristen, dat is ook heel belangrijk en interessant om in Aruba te investeren. En samenwerking zoals we nu hebben gezien met de overheid van Aruba en met de VNO en met de Nederlandse regering, zullen we nog misschien in de toekomst nog zien? Ik kijk er heel tevreden op terug. Ik ben heel blij met de opkomst. Ik ben heel blij met de vragen die gesteld zijn, de connecties die we net bij de Business Mixer hebben kunnen leggen. Dus ik verwacht dat hier nog vaak regelmatig op teruggekeken wordt als een positief voorbeeld in de relatie Nederland-Aruba. En ik verwacht dat er nog mooie dingen van gaan komen.